Lege ziekenhuisbedden op de verlosafdeling van Nijsmellingen zullen vaker voorkomen als de controles thuis plaatsvinden. Voor ons is het voordeel dat wij patiënten zoveel mogelijk in de thuissituatie kunnen laten. Omdat we ook merken dat mensen daar rustiger van worden. En daarmee ook, want het gaat vaak om baby's die niet goed groeien in de buik. En daarmee toch meer rust krijgen, zodat ze de baby's wel kunnen laten groeien. In het algemeen is het beter, maar van je wil je hem graag lege bedden? Nou, we willen de bedden weer opnieuw gaan gebruiken voor andere zaken. En dat zal onder andere betekenen dat we zullen gaan streven naar samenwerking met de kinderartsen tot een moeder-kindzorgafdeling. Waarbij ook de net pas geworden vaders ook kunnen blijven bij hun vrouw en hun nieuwe kind. Een verpleegkundige geeft met een mobiele CTG-scanner naar de vrouwlieta om bijgelijks de hartslag te meten van de foetus. Hi, hallo. Jeske Nieuwhuis, verpleegkundige. Ik kom CTG bijdragen. Oké, kom maar in. Gegevens die de verpleegkundige sammelt worden ingevoerd in het computersysteem van het ziekenhuis. De gynaecoloog bepaalt hoe het vrouwtje in aanmerking komen voor thuismonitoring. Dit is jouw nou toernooi, dit is jouw werk. Ja, dit wordt mijn nieuwe baan erbij. Nou, wat we normaal aan ziekenhuisopnames hebben, dat gaat nu thuis geregistreerd worden. Dus. Hoe vind je dat? Ja, geweldig. Het is leuk om mensen thuis te zien. Ja, het is heel anders dan in het ziekenhuis. Hoe ligt het? Nou, het ligt wel heel goed. Ja, ik ben wel heel blij. En maar ja, als je aanstaan echt wat mankeren zo, dan zo'n zit ik zo meer te kennen en dan hoeft net het ziekenhuis. Hè? Dat is een groot voordeel. Ja, zeker. Lekker thuis blijven. Heerlijk. Dat houdt je een stukje minder stress. Is het een beetje de toekomst dat het ziekenhuis heel meer bij de mensen thuis komt? Ik denk het wel. Ook in andere vakgebieden zijn die mogelijkheden. Die zijn er al en die moeten alleen nog toegepast worden. Maar ik denk zeker dat de toekomst is dat daar waar het kan en waar het veilig is, dat moeten we altijd in de gaten houden, dat dat een optie gaat worden.